Al in 2002 werd er voor het eerst praat over de strandtent. Maar door de onlis van een nieuwe wetterkering met Lemmer en toch financiële problemen is de realisatie nou pas een feit. Uitbater René Engweda had likwijls neert van alle argevage mooi kregen. Hij stapte vlien hier in het grote project. Een riskante stap in economisch minder tijden. Ja, het is een groot risico. Maar we doen het met een groep mensen en die er allemaal vertrouwen in hebben. En als zo'n project als dit, dat moet gewoon een kans krijgen om te slagen. En als die kans krijgt, dan moeten we met 200 vers pakken. En dan, ja, het is een risico, maar dat nemen we. De start is in elk geval nog goed. De eerste gasten geniet je op een nagelnije loungebanken van de Zinnen en het Uitzocht. Als het straks helemaal klaar is, dan kun je hier mooi zitten. Je hebt een uitzicht op het strand. En ja, je gaat niet meer naar het strand toe, je gaat niet meer het water in. Maar ik wil dan nog wel even kijken. Je komt van de Lemmer. Hoe wichtig is SOX nou om dit in de Lemmer te hebben? Nou, dat zal altijd leren. Kijk, de plannen waren natuurlijk 10 jaar geleden al om hier wat neer te zetten. Het heeft erg lang geduurd, maar als je nu het resultaat ziet, denk ik dat de Lemmer heel blij mag zijn met dit paviljoen. Is Lemmer en de campings die erbij de toeristen, is dat een groot genoeg merk om dat het uitkomt? Nee, wij denken van net. Dus daarom is ons gebied. Een cirkel rond Lemmer, zeg maar Almere, Zwollekampen, Greens. Die kant op dat meesten in Almere zitten in plaats van oorloeren in de file naar Zandvoort aan Zee. Stappen we in de auto en dan gaan we naar Lemmer. Het is de bedoeling dat het Lemsterstrand in de komende jaren echt nog een opknapbeurt krijgt. Engweda had in alle geval een grote plan. We willen verderop op het strand een Elise beachbar hebben. Dat mensen daar heen kennen voor hun ijsje, voor hun snackje. En oor hier het strand nog meer exploiteren. Dat echt meestens zeggen, jongens, we beginnen Lemmer uit het strand. Want daar zijn douches, er zijn toiletten, daar zijn extra horecagelegenheden. Daar is het te dwan. Daar moeten we graag wezen. En daar heb denk ik de hele Lemmer profijt van. Het strand van de Lemmer moet de allure krijgen van dat van Makkum. Ze moeten meer rond te komen van Bigelix een beachvolleybalclub en een surfsqualle. De komende weken zullen de laatste terrassen en parkeerplakken aanmaken worden. De officiële opening is op zondag 20 september.